Wat herinnert u nu het meeste? Ja, de oorlog. Ja. Anders ging ze hamsteren, hè. Ja, en dat was gemerkelijk. Hou ze die schoesterij. En dan komen de lui komen het overal terecht. Man. En dat was het met de schoesterij ook. Dat is dan... wordt geen materiaal. Kostte geen hel. Maar gauw helemaal materiaal. Gauw jongens op een koel. Die zijn niet de transport kapot en dan brachten ze me stukken met. En door met dat hadden ze me wel eens gepakt. En toen zag ik dat fitte dat het afgekuurd goed van de koel was. Dat gelachten ze net, ik er zitten opgebeld. En dat had ze toen met die Pruisen. En dan kreeg ik gelijk. Hou de lui kunnen helpen. Ja, ze kinderen kregen dat niet. Gisteravond was op stap voor de eten. Bij den boer, die boer. Ja, omdat ze zich dat beter kanken. Ja, dat was ze wel de laatste, want de christen waren niet wie die anderen. En zo had ze toch te leren voor 7 lui aan het eten te krijgen. En dan met sigaren toezen. En ik ben ook tot tegelijk geweest. Sigaren halen. En dan houden we een gouden met boter. Ja, werd toch gezegd vroeger. Altijd de migraine houden niks voor te smeren, maar we wouden altijd te smeren. We waren op een log. De Boerenberg. Dat was een boterhandelaar. En we houden niks meer. Dat werd wel gezegd, dat is geen hergot meer. Hè? Dan went de weer, dat was nog niet in de laatste beetje zo. Dat waren de boeren, dat zo. Ik gezet, stond de met testboter. Kom de sigaren halen. Alles toesje. Nu kom ik weer op Wormens uit. Dan hou ik 10 fles of 10 kentjes melk erin. In de fietsentasje. Want ik moest die zoon uitbrengen, ik hou grote tasje. En halt. Papieren. De jongen houden papieren bij zich, houden niks bij zich. We wisten dan zitten. Ik ben daar zuster van der, met non de ju zitten. Ik zou bedichten zo maken, maak dat ze goed kunt. En ik kon komen met de transportfiets, hoe ik kwam. Kon ik erin halen, gewoon. Kijk nergens met benders door. En dat is met relaties. Dat was de dag voor de bevrijding. Daar hadden we geen melk en niks meer. En toen ben ik hier opgegaan, 's morgens. Het was gelukkig hoorzes. Nee, maar nog vroeg. En dan moest je die eerste. En voor ze op eerst. En toen brak de keet los, ze waren die op het zitten. Anders moeten duien en bukken. En toen ben ik langs de windmolen gegaan. En daar loog door. Aan de windmolen waren allemaal die loken gegraven hoe die mitrailleuren logen. En ik ben daar gewoon langs over mijn af te knippen, dat loosde dat was. Een fijne heenkomen. Voor je de soep eten en dan zo over de eerste komen. Maar die keken naar de mensen, maar dat durf ik wel. Langs de venster? Langs de venster door. Voor de eerste bevrijdingsdinger. En als zo'n ze was, er was een nevenderbekker. Dat was er niet een miserie. Dat was hij bij hem het bakken. De rup heette de opa. Opa, nu kent ze de radio terwijl dat ze boven op het dak verstopt was.
waar je vroeger eigen leert, want vrouwen dat middag houden opa door om haar taken te stoken. Vroeger, dat zal ik zeggen, wenn dan inne, hij had geklaut, dan had hij metgemaakt. Het chefke. En dan ging ik naar de mama, zag Jans mam. En die kanker was goed. De chef had bij mij geklaut. Sigaretten. Dat deed mijn jong niet. Gaan ze wel nooit naar het land gehad. En chef kunnen ze geen nu nog sigaretten worden. Tiene ben was dat. Ja, met smurgse lappas hangen ze toen om 2 uur op, toen ze om 1 uur op. En om 4 uur op zongen de smeerlappij. Het was nog slecht weer. Geld zit ik kapot. Hou is bedoeld, hou het heel boos uit. Zij zit me dan niet kapot, ja. Word je niet bang? Je hoeft niet dat ik bang word. Want ze zijn er nu tevreden neerzitten. Die 5 nog die daar lopen. En hem die in hang gezet. Wat had je tegen hem gezegd dat wie het pistool op je gericht had? Jong, de schuits toch niet, wa? Alhoewel, niks gedaan, dat moet ik zeggen. Wa. Het durfde de politie mogen naar vragen. Heb je ook gezien waarheen dat ze gingen? Ze leven huis, nu schwiegen schouw. Ik wou voor dat ze de deur uit horen. Plaats ik daar nog om kijken. Ja, is het niet waar? Stom. Ik wil zeggen, stomme kloot. Dat ze naar zo gaat vragen. Alles wat er bij me ligt is alles goed gegaan. Er is geen meer, de vaatjes is ook toch. Ja, die is juist de uren slechter als uren blijven. Hè. Je kunt dat? Ja, alles in het centrum, man. Toen had het centrum hem die afgespeeld. Want, na de kreeg han voor hij met 4 man al bediend, want die bongshoed waren. Oh, die komen van Ubesberg en van Zumpenberg komen hij allemaal uit ze getrokken zullen. Dat had dat zo die. En die titel dat het beter was. Maar daar had je wel moeten zorgen dat ze allebei waren. Vroeger op vuur te worden, op vuur aan. Dan kreeg ze het vuur lang, dat zo in de week wordt het afgedaan. En ik hou een gouden vriendje bij de grossier zitten. Dat vergoed niet de bongzel te vragen. Van mensen wat ik moest doen, is maar als opstaan niks doen. En ze voor 12 jaar met de lui omgegaan had. Kunst toch niet toe. Voor zagen hoe de... Jong, wat u van mij doet. Wenn een soort is, dan gaan te kijken naar hem. Ja, nu is dat jongste, dat kunt dan... En zo'n is 4 dans met me. Ja. Zie je mensen, daar is het lang dat het... Man de smeurs de winkel op kan doen, dat ze luis is. Dat is lang.